Rail Public Transport. Openbaar vervoer per spoor. Lambertus Zijlplein. Dit is lijn 13 richting Centraal Station. Agressief daar? Ja, joh, met een toevoegstraat op dekken dat je als je buurman bent of wat dan ook. Dan, oh, kut. Wat is er? Hij hangt een beetje scheef. Mag ik nog naar boven toe rennen? Als je snel bent. Weet jij waar de Mariastraat is? Mariastraat? Ik zou het niet weten, schat. Geen app-linie. Dokter Hendrik Kolijnstraat. Ik kan wel Google op de telefoon of zo. Zal ik Google op de telefoon? Ja, wat jij wil. Ik weet het niet, schat. Een beetje voorbereid van huis, zou je denken. Ja, ik wel. Als ik op vakantie ben ergens, dan heb ik nooit wat te vragen. Nee. Ik ga nooit ergens zijn zonder dat ik niet weet waar ik heen moet. Nou, het scheelt als je zo'n obsessie hebt volgens mij, en dan weet je dan wel alvast over ergens. Ja, jij wel. Ja. Jij bent een uitzondering. Ik ben een uitzondering. Nee, maar ze weten inderdaad dat ik een handtas ben. Oké. Burgemeester van Leeuwenlaan. Overstappen op lijn 69. Ja, maar weer voor je. Ja. Ze heeft hetzelfde type als mij, maar ik ben niet actief. Wat heeft ze? Ze heeft hetzelfde type als mij. Dus dan valt ze gewoon ze dan. Het is altijd zo lastig als hetero meisjes je leuk van. Ja. Jij daar geen last van? Soms op het werk. Slotermeerlaan. Overstappen op de lijnen 7 en 69. Ja, ik zag een hele collega dan. Heel veel NS-collega's. Maar ja, want jij ziet
naar jou ook natuurlijk. Maar toen zag ik hem opeens niet meer. Oh, is die geblokkeerd? Ik blokkeer nooit mensen. Ik sta nu ook niet in mijn handen blokkeren. Het zal wel heel vervelend zijn, denk ik. Ja, nee, maar hij zit er misschien nog steeds mee. Nog steeds? Nou, kom op, na 4 jaar. Ja, weet ik veel. Het heeft maar 4 jaar geduurd, een lang geleden. Nou, burgemeester Rendorpstraat. Het heeft 4 jaar geduurd en het is 4 jaar geleden. Overstappen op de lijnen 50 en 51. Vergeet u straks niet uit te checken. Please remember to check out. Ja, ik kan soms best wel te open zijn om te praten over dat soort dingen. Ja, zelf, okay. In het algemeen. Dat was voor hem heel erg nieuw. Okay. Waarschijnlijk vond hij dat iets te leuk. En ja, ja. Vertelde hij ook over zichzelf hoe hij dacht over andere spotters soms. Oké, okay. Ja. Dingen wat je niet echt wil weten, denk ik. Als je het over Lucas. Ah, serieus, ja. Maar die is ook 21 of zo, weet ik wel? Nee, die is 19. Ah, serieus? Ja. Ik ben echt een opa naast hem. Ik ben 25 en hij is 19. Je hebt veel hands en hij is echt. Lijkt oud. Ik heb mijn broek niet goed gestreken, geloof ik. Is dat wel? Wat is dat? Hij was helemaal gekreukt. Ga je hem niet aan? Ik wel. Zet je mijn trim uit, hoor. Laat je camera aan. Jan Toropstraat, OLVG, locatie West. Ik weet waar je woont, denk ik. Die gewoon in de kant, toch? Achterstation Zuid. Nee, niet echt. Ja, sorry. Maar die weg is lang, dus. Mm-hmm. 2, 31. Ja, dat ga ik niet vertellen natuurlijk. Moet je camera terughalen. Niet de bedoeling. Spreek jij die jongen nog waar je toen altijd mee sprak, die Mehmet of zo? Met die? Ja, soms. Echt? Ja. Ik dacht dat het niet meer. Ja, wel soms. Jan Voermanstraat. Sorry, wat ben jij eigenlijk? Ja. Ja. Beroep daar. Tell me what is it? Ik ga niet alles vertellen op de camera. Oh, die denk je aan de camera, ja. Dit is dat. Admiraal Helvliegstraat. Ja, de Airstraat en de Boulevard Vue hebben ze één halte gemaakt. Oh ja. En samengevoegd. Die noemen ze AJR-straat. Ja, of Boulevard Vue, ik weet niet meer hoe die heet. Maar
dat is ook niet. Het is in ieder geval één halte geworden. En die nieuwe halte Sannestein is ook in gebruik. In Kronenburg toch? Ja. Ja. Heb je daar niet gevuld op die nieuwe dingen? Ja, ik ben geweest. Oh, waarom stop ik uit? Dat is wat. Ja, ik ben geweest op de film, maar ik ben één keer van lijn 5 gaan doen, of 6 eigenlijk. Oké. Okay. Maar toen was het in Kronenburg. Ja, oké. Okay. Kronenburg was eerst op, volgens mij. Ja, toen ik daar was op het ja. Zo stom, hè. Dan zie ik die tram, heb ik de neiging om te zwaaien. Komt door de trein, dat is echt heel erg. Ah, ja. Ja. De trein zie je het ook niet. Ga je rijden nog sneller naar langs elkaar? Maar ze zwaaien wel. Ja, okay. Jullie doen eigenlijk hetzelfde als. Ja. Mercatorplein overstappen op de lijnen 7, 15 en 18. Weet je dat die trams in Den Haag voor de toeter hebben? Keihard. Oké. Okay. Dat was trainer. Ik was ook bij hem. Nou, hij heeft gevolgd. Dank je, vriend. Ah, we sturen erin. Kijk, dat zijn nou lichtjes. Ik herinner me nog jaren geleden dat ik hier fietste. Deed jij naast me, weet je wel. Herinner je dat nog? Nee. Ik fietste van school naar huis. Ja. En jij wel even tram. Ik reed heel langzaam naast me en keek zo opzij. Dat weet ik niet eens, man. Ik herinner me dat nog. Dit is een beruchte zeepenpad. Hier is mijn moeder toen in elkaar gezakt en gereanimeerd en zit nooit meer beter geworden. Ja, dat zei je. Ja, dit zijn we pak geweest. Om een, Dat was zeg maar. Ik wil dat wel zeggen. Hoe is het? Nou, je had het toen op Facebook gezet, ik had het wel gezien. Ja, maar dat maakt er niet uit. Hoe lang geleden is dat? 10 jaar of zo alweer. Marco Polo straat overstappen op lijn 18. Want ze dan is het een kaal en een soort bordkanker. Ze wonen hier in deze straat. Ze gingen een paar verboodschappen doen, maar ja. Nooit meer thuis gekomen. Shit happens. Maar daar heb je al heel lang geen contact tegen. Nee, ik woon in Londen. Ik woon er wel. Oké. Ik heb me laatst toen wel iets toegestuurd, omdat vanwege mijn nieuwe woning. Oké. Okay. Toevallig iets wat ik zelf ook al online heb besteld. Ja, Admiraal de Ruiterweg overstappen op lijn 19. Hoe wist je dat dan? Denk je dat je een eigen woning hebt van je moeder of zo? Nee, via mijn oma. Ah, oké. Okay. Zijn moeder natuurlijk. Ik bedoel, kijk, ik heb geen contact meer. Ik weet heus wel dingen. Maar heb je daar ook geen behoefte aan? Nee. Nou, was het remming voor me? Ja, wat doe je? Ben ik niet wakker? Wat heb ik nou aan? Ja, vreselijk. Maar ja, op een of andere manier probeert hij dus wel een beetje contact met je aan. Hij probeert het wel, maar het is ook niet. Het is niet. Nou, jou zeg je dat? Hij doet het niet direct. Nee, okay. Ik vind gewoon, ik wil dat wel persoonlijk contact. Ik wil niet alleen maar tot mijn cadeaus worden toegestuurd ofzo. Nee, oké. Okay. Daar zit niet op te wachten. Nee, logisch. Hè. Hey, Nicky, zo wil je deze keer je mondkapje gebruiken? Snap van je. Hoi. Hier zijn. Hé, jij, knap hoor. Hè. Wat een mondkapje hoor. Ja. Netjes hoor, je houdt je op de regels van mij. Mijn tramregels. Super kinky dat mondkapje toch. Kinky? Sommige mensen willen een kinky toch, zo'n mondkapje. Ja, het is maar wij. Willem de Zwijgerlaan, Zonnegrens. Dat is niet mijn. Laat maar, ik heb even zien. Wil ik denken.
is dat ding weer schip. Stel je aan. Ja, hij is uit. Of het beeld is uit. Oh. En hij wil op. Oh. Dijkstra overstappen op lijn 3. Toen was ik al heel vroeg klaar, dus dacht ik van hé, ik kan wel even wat gaan doen of zo. Dan had je een lange dag gisteren. Ik was van 6 wakker en dan ging je pas nog maar 1 uur slapen of zo. Jij? Ja. Zo'n pitchy doe je. Ja, domme vragen. De hele dag is het lang. Ja, nee, lange dag inderdaad. Maar ik ben gepland. Ja. Ik heb soms ook nachtdiensten, dan zijn mijn dagen ook helemaal. Moet je dan ook die nachttreinen rijden? Nee, ik moet ze even rangeren dan. Ah, oké. Ja. Maar hoe. Maar je komt nooit in aanmerking voor die nachttreinen, dat zou ik weer anders zeggen. Ja, in hoofdop zit dat niet in, in elk rooster. Oké. Okay. Marnixstraat overstappen op de lijnen 5, 17 en 19. Kun je dat gewoon doen? Ja, maar jij rijdt wel hard met die trein. Ja, toch?
schandalig. Mijn klachten dingen. Maar gewoon zeg, ik voel me heel onveilig in die trein. Maar stap eerst maar eens een keer. Ja, ik ben mee. Ga je wat meemaken? Jullie hebben toch ook een tijdreis werken in Amsterdam? Zonder verwoording. Ja, maar dat moet je dan aanvragen of zo. Stel je wat bijvoorbeeld in Diemen of zo, dat je met de trein kan, dan krijg je dan in. Oh, dus jij niet. Nee. Westermarkt, Jordaan District. Anne Frankhuis, Westerkerk en Frankhuis. Vergeet u straks niet uit te checken. Please remember to check out. Jongens, ze blijven het opengooien. Maar ja, dat lijkt wel een beetje. Ik heb geen opname van de tram waar er niet ergens werkzaamheden zijn. Vorige week lag het daar helemaal open. Waar de hele schotplaatjes onder die stenen vandaan. Terwijl die trim gaan er wel veel te hard overheen. Waar? Met die brug? Ja, met het openwerk. Dam Square, Royal Palace, Koninklijk Paleis, Monument, Madame Tussauds. Overstappen op de lijnen 2, 11 en 12. Vergeet u straks niet uit te checken. Please remember to check out. Ja, ik zou wel moeten, denk ik. Misschien de reserve. Nee, ik ben erg enthousiast. Ik heb er geen zin in. Trek me allemaal niet die 5, 25. Ik ben wel eens in Westrijk geweest. Ja, één of twee keer. Dat was bij de 51. Nee, toen nog met de 51. Heb je die ook gereden dan? Of ben je gewoon... Nee, natuurlijk niet. Hallo, ik mag ook nog een keer in de metro zitten. Gewoon, als passagier. Dan wil ik een muurtje. De koning? Ja. De duivenkoning. Hij heeft ook gehoord dat we nog zijn kreutje opzien. Kop. Het zal wel een fout sticker zijn voor jou. Wat? Ja, corona sticker op je mond. Ja, zo.
die mensen ook wel eens uit je bron op kunt rijden, dat ze te dichtbij staan, valt mee. Heel vaak. Vooral mensen die onder zo'n slagboom door. Die schrik je dood, volgens mij. Mogol ook. Ja, maar dat is eigenlijk ook meestal bij stilstand, weet je wel. Zo van, ik ren onder die slagboom door. Zo van bij de overweg. Zo van, ik wil die trein halen, maar als de conducteur dat ziet, hè. Mm-hmm. Hij zegt, ah, ga je niet mee. Logisch, ja. Kun je ook echt niet goed bij je hoofd gewoon. Dat is ook zo leuk aan het werk als ik zelf dus hier die reizigers die weten niet dat wij gewoon die hele trein daar stil kunnen laten staan. Ik bedoel, als wij niet willen gaan, gaan we niet. Nee. Alleen maar te bellen van ja, er is dit aan de hand. Is ook zo. Ik heb ook wel eens gezegd, wil je net optrekken, er komt een eentje zo voor je tram langs. En je zie je al bijna nooit aankomen vandaar, weet je. Ja. Dan verwachten ze nog dat ze mee mogen, bij mij niet. Nee, precies. Schrik je dood en dan verwachten ze nog... Centraal Station, Central Station, eindpunt. Overstappen op stad, streekvervoer en trein. Vergeet u straks niet uit te checken. Please remember to check out. Centraal Station. Dit is lijn 13 richting Geuzenveld via omleiding. Deze lijn heeft een omleiding. Kom even naar voren, schat. Dam Square, Royal Palace, Koninklijk Paleis, Monument, Madame Tussauds. Overstappen op de lijnen 4, 14 en 24. Vergeet u straks niet uit te checken. Please remember to check out. Ze zijn eigenlijk altijd ontgrendeld, meestal. Dat is wel de bedoeling dat ze open zijn. En dat ook een keer gehad dat er een dronken man in de trein zat hier. Toen hebben we de politie gebeld en niemand durfde daar niet. Behind the palace, number 2 or 12. Yep. Yeah, off the phone.
maar 14. Ja, ik vind het ook leuk. De meeste verwacht hier nooit een trein op tijd. Daarom ook een trein. Wist het. Zie je. Bij al de zin, ik heb een glazen bol, zag ik dat. Waar is die? Die heb ik hier naast me staan. De Dam, Dam Square, Royal Palace, Koninklijk Paleis, Monument, Madame Tussauds. Overstappen op de lijnen 2, 11 en 12. Vergeet u straks niet uit te checken. Please remember to check out. Wat je erbij wil? Of wat? Nee, ik ga tot de volgende mijl. Even dat stukje nog even. Ik mag ook midden op de kruising stoppen, vind ik ook niet echt. Wat denk je zelf? Nee. Oh, kom maar, kom maar. Ik zag het niet. Ik zag dat ze alweer op de 2 en de 3 stonden te trekken. Dus ik had mijn deur alweer dicht gegooid. Oh. Dit is het meest kan in die trendje in jongen met het corona. Mis ik mijn lichtje weer? Ik heb niks gedaan. Ik was er weer 43 seconden wachten. Wanneer zijn ze dan klaar met die prins en brigade? Oh nee, moet het. Ik geloof 12 augustus of zo moeten we weer normaal naar de wedstrijden kunnen. Normaal. 12. Bijna. Maar ik heb het vanuit het verblijf kijken. Oké, ja. Ik geloof dat het een klein beetje is veranderd, die sporen. Maar ik heb het nog niet gezien. Ik las het op Facebook of zo. Daan District, Anne Frankhuis, Westerkerk en Frankhuis. Vergeet u straks niet uit te checken. Please remember to check out. Vergeet je niet te abonneren. Bedankt voor uw bezoek aan Rail Public Transport. And do not forget to subscribe. Thank you for visiting Rail Public Transport. Rail Public Transport. Openbaar vervoer per spoor.